Goedemorgen, postcode kan je. Hey. Welkom bij de weekvlog. Geen weekvlog. Het is geen weekvlog. Ja, het is gewoon een zondagvideo. Dit is de zondagvideo. Welkom bij de zondagvideo. Hi. Met vandaag als ster, Sterre. En Tessa. En Tessa. En wat sta jij op deze zondagochtend te doen? Ik ben aan het klaarmaken voor proefje. En wat doe je dan als je een proefje aan klaarmaakt? Nou, eigenlijk is het oefenproefje. En wat ga je doen? Ik smeer wat olie in haar, waardoor het wat makkelijker doorgekant kan worden. Typisch vrouwendingen. Ja, ik moet af en toe ook mijn staart even argan-olie. Ja, nee, dat is heel belangrijk. Kijk, dit lijkt op poppenhaar. Dit. Poep. En nou, dit lijkt wel heel echt haar. Veel plezier, succes ermee. Dank je. En zie je straks bij... De proefgerichte kliniek. Op... En nu moet ik... Sterren. Er worden even wat dingen aangepast. En dan kan straks de jury hier kijken. Het is natuurlijk een clinic, geen officiële wedstrijd. En Tess heeft nu even lekker de bak voor zichzelf. Dan kan ze even oefenen. Nou, recht naar C toe. Kijk naar C. Hou je pony recht. C op de linkerhand. C op de linkerhand. Ja, dat ze niet die deur open schuiven zijn, maar het langs kunnen rijden. Zit je op een goede been? Nee. EWE, grote volte. EWE, grote volte. Ik ben het mee eens, ja. Bij ons kinderen geeft het dan niet zomaar. Nee. Tess, ze zit op een goede been. Nou, B op de rechterhand. E afwenden, B op de rechterhand. Tussen F en A, arbeidsgeloof, rechts aanspringen. Tussen F en A. En 6,5 naast de E-lijn. Nummer 7. H en C, overgang arbeidsgedrag. En voor het aanspringen aan 6, actiever. B, afwenden. En 5, valt in de draf. Het was echt een hele mooie proef. Het is heel mooi hoor, Tessa. Echt netjes. Dat maakt er helemaal niet uit dat je zo'n foutje hebt, want je rijdt hele mooie onderdelen. Ja. Ik heb hele mooie cijfers voor jou opgeschreven. Ja, heel mooi. Echt waar. Echt waar. En daarna was er niks meer aan de hand, toch? Nee, joh. Hij schrok heel even uit, toen hield hij hem heel mooi erbij. Nou, dat mag toch? Mag, maakt niet uit. Dat maakt helemaal niet uit. En verder is hartstikke lief geweest, joh. Echt super gedaan, Tess. Echt. Ja? Even diep ademhalen. Oké. Zie je, Ster is ook helemaal relaxed. Ja. Met de hoofd op de bak. Ja, huppatee. Contact en verbinding, 6,5. Oké. 7,5, 8. Sorry, dat geeft niets. Dan moet je zelf voorlezen. Dat was weer. Dan kon ik ook daar gaan staan en dan kon ik goed horen wat zij zei. En dan hoor je mij niet zo overduidelijk. We hadden geen capaciteitsprobleem. Dat Sterre is wel heel ontspannen. Nu wel. Tess ook weer? Moet ze eraf? Nee. Wil ik de pony vasten? Oh, jij mag blijven zitten. We gaan zo lekker met je. Ze is heel even de punt aan het tellen. Nou, 199,5. Pardon? Dat heb ik nog nooit gehaald, toch, Tessa? We zijn bij een wedstrijd 2 winstpunten, hè? Ja, maar het was ook heel goed. 2 winstpunten? Ja. Van 95 heb je al 2 winstpunten. Ik heb het nog gehaald. Echt goed gedaan. Ja, zo. Ja. Heb je al een keer gestart, echt? Nog nooit. Oh, dit is de allereerste keer. Dat is de keer. Goed. Kijk. Ja, ik doe wel even een nou gaat goed. Ja. Ja. Mijn laatste 2 geworden. Zie je wel, goed zo. Weet je wat we gaan doen? We gaan gewoon de proef nog een keer rijden. En dan ga ik tussendoor gelijk tips geven. Wat ik zag en hoe we het kunnen verbeteren. Om nog hogere punten te krijgen. Ja, dat kan natuurlijk niet, hè. Meer dan 3 krijg je er volgens mij niet, toch? 3 is maximaal, drie is toch? Max, ja. We gaan, ik vond echt over het hele beeld vond ik het er super mooi uitzien. Heel stil en heel mooi stil in de aanleuning. En jij zat er heel mooi op.
Die oefeningen waren netjes, niet elke keer, dus daar gaan we een beetje mee aan de slag. En wat ik hier een beetje opviel is, in de BB hoef je nog niet de hoeken door, maar het zou wel heel erg mooi zijn als je de hoeken door kan. Ja, maar als daar iemand staat, en dat is vooral een probleem met mijn moeder. Want daar moet ook een dat is wel dus waar. Daarom laat ik eigenlijk altijd iemand anders praten. Dat is een stukje of zo. Ja, dat is mijn schuld. Ze is gewoon een beetje verwend. Het zijn wel echt een vriendinnetje. Ja. Dus ik probeer altijd wel op enige afstand te blijven. Ja. Zou je hem nog een keer kunnen lezen? Ja, tuurlijk. Moet ik hem anders lezen dat jij hier kan meekijken? Als je dat wil, heel graag. Ja, dan zit ik hier ook alleen maar te zitten. Dat is wel heel leuk. Dan ga ik wel door jou heen. Ja, dat geeft niet. Dan ga ik in de bak staan, ja? Ja. Kan je niet schrikken van mij? Ja. Oké, dus dan mag je vol vertrouwen beginnen. A, X, C, binnenkomen in arbeidsdraf. A, X, C, binnenkomen in arbeidsdraf. Probeer goed op de aanstelling uit te kijken. Dus de C. C linkerhand. C linkerhand. E B E grote volte. E B E grote volte. Ben je er klaar voor? Oké, gaan we beginnen. Gaan we, Kim? Ik zeg in de tussentijd wat meer dingen voor de camera bij haar. Ja, op de rechterhand. Om het half uur, dus dan ja, geen lam maar iets. Nee, kom in arbeidsdraf, C op de rechterhand. Ik probeer haar al tussendoor al tips te geven, zeg maar, dat ze het hoort. Ja. Dat is goed, dat ze iets zien. C rechterhand, M, F middendraf, F arbeidsdraf. Moeten we je zweet nog even, of wil je die erbij houden? Mag ik hem erbij houden? Ja, voor mij wel. M, F middendraf, F arbeidsdraf. Mooi recht. Dan doen we even opnieuw, A afwenden. Gaan we even opnieuw beginnen. Ja, ik heb je door de war gemaakt door de zweep. Oké, C rechterhand, M F middendraf, F arbeidsdraf. K schouder binnenwaarts. Vijf. Meer verruimen. K schouder binnenwaarts, dus 1 H rechtuit. Dus E en H rechtuit, MXK van hand veranderen in middendraf. Inzet vloeiender. MXF van hand veranderen in middendraf. K, arbeidsdraf. Ik ga hem heel even optellen en dan kan je even een rondje stappen. Even de stap in 6. Ja. Draf 6,5. Klop in 6. Impuls 6. Ja. 5,5, 6, 5, 7. 72,5. Ja. Dat is wel zo'n raad. Ja, komt wel eens wat. Ja, doe dit vaker? Ja. En heb je al eerder M1 gestart? Of? Ja, één keer. Dat doen we mooi, wat punten daardoor? Ja, als dan de rest inderdaad heel netjes gaat, dan kan je nog wel foutjes permitteren. Alleen nu was het een beetje, had ik een beetje het gevoel, de rest een beetje gehaast was, zeg maar. Zeg maar even snel, snel, snel. En dat zou ik wat anders doen, of in ieder geval anders laten zien aan de jury. Want als je dan een foutje maakt, zoals die contraklop, dan kan je nog wel een 4 of een 3 permitteren, zeg maar. En anders niet, want dan rij je in het begin alleen maar 6'tjes en misschien soms een 7, soms een 5.
En dan opeens een 3 en dan, dan ben je al onder de 180, hè? Ja. We gaan gewoon wat dingen doen. Contraklop is wel echt lastig als die elke keer overspringt. En omdat je het niet corrigeert, geef ik je 3 en misschien geven sommige jury's daardoor nog wel eens wat lager. Want als je het zou kunnen corrigeren, dan krijg je nog een 4 of een 5. Omdat ze dan de jury laat zien van, nou, ik probeer nog in de goede of in de contraklop te krijgen. En nu laat je eigenlijk gewoon zo een beetje doorgaan. En zou ik zelf voor die overgang, dat doe ik dan niet, want ik ben niet zo heel erg foutenkijker, maar je zou jezelf daarvoor nog een 5 kunnen krijgen, omdat je niet vanuit de contra komt, maar vanuit eigenlijk de goede galop. Ja. Dus we gaan gewoon, kijk, die contra galop ga ik waarschijnlijk niet kunnen, kijk, dan moet je gewoon met je instructrice doen, om te verbeteren. Maar ik ga gewoon vooral de rest aanpakken om dat beter te krijgen. Ja? Ja? Let's go. Jullie hebben net 2 stukjes kunnen bekijken van een proefgerichte clinic. Eentje met Tessa en eentje met Kim. De mevrouw die de clinic gaf, die is zowel jurylid als dat ze les geeft. En hij is al wel een tijdje terug opgenomen, dus het was voor Tess de eerste keer dat ze BB rijdt. Inmiddels hebben jullie al een aantal proeven van Tess kunnen zien in de BB. Maar ze is dus gestart toen met een proefgerichte clinic. En ook Kim heeft toen de proefgerichte clinic gedaan voor de M1. Nou, binnenkort komt er een video online van Kim, waarin ze de winstpunten gaat halen in de M1. Maar toen ze deze clinic kreeg, toen was ze eigenlijk net gestart. Had ze 1 keer een proefje gereden in de M1 en dat was niet met winstpunten. En nu dus wel. Dus zo leer je in een proefgerichte clinic dus allerlei dingen die je kunt verbeteren tijdens je proef. Je hoeft niet per se proeven te rijden om zo'n clinic te volgen. Ook als je gewoon jezelf wil verbeteren, eens een keer wil dat iemand anders naar je kijkt of op een andere manier naar je kijkt, is een proefgerichte clinic dus hartstikke interessant en nuttig om te volgen. Andere clinics natuurlijk ook, maar nu even de proefgerichte clinic dus. Nou, dit was voor nu deze video. Veel plezier nog met de video van morgen weer. Dan hebben we er alweer eentje. Het is tenslotte mijn vakantie. Als je dit een leuke video vond, geef dan vooral een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. Hier geloof ik dat het knopje zit. Gewoon onder. Tessa komt ook even tussendoor. Ja, die zit hier zo, zit die onder. Oh, zit die daar? Oké. Okay. Ja, daar zit die. Nou, daar kan je in ieder geval even op drukken. En dan zie ik jullie waarschijnlijk morgen weer. Doei!